Het lichaam is voend door kunde van het zo'n 60-jarige slachtoffer. Die was gevoerd de politie. Nou, jongen, de feiten en omstandigheden waar we de vrouw in aangetroffen hebben, wie voor u direct als zaak om de zaak uit te zetten. Er zijn nog een paar collega's van mij ben je West, die hebben ik nog in de wenningsjongen. Het is eigenlijk voor u duidelijk dat we mogelijk mooi een misdrijfautomatie hebben. En vandaar dat we de hele zaak zodanig aangepakt hebben. Waar terug denk je hem dat het om een misdrijf ging? Ja, dat kan ik inhoudelijk natuurlijk nog net zo vol over zeggen, want we zitten in het beginstadium van het onderzoek. Hoe lang de vrouw al deed is nog net duidelijk. Er werken hier 24 rechercheurs onder zaak. Die door in en om de wenning sporen onderzoeken. Er binnen 2 speurhonden inzet en de politie ziet het vanuit de loft naar sporen in de maisvelden. En maakt het oerslagfoto's. Ook het Nederlands Forensisch Instituut is in de wenning in Jesterwoude aan het werk. Op dit moment ligt het lichaam nog in de wenning. Dat houdt in dus dat de forensische opsporingsambtenaren op dit moment bezig zijn met een uitgebreid minutieus onderzoek, zowel rond de wenning als in de wenning. Je kan je voorstellen dat dat natuurlijk de nodige tijd mooi brengt. Dus op dit moment is het zo dat het team zodanig de sporen veilig stellen wil en dan pas het lichaam oerlijk brengen naar het NFI in Den Haag. En dan zal ik duidelijk worden wat de deeroorzaak is van het slachtoffer. De politie is in deze fase van het onderzoek heel goed in het naar buiten brengen van informatie over de identiteit en de achtergrond van de vrouw. Een buurtonderzoek onder Klazingerwij met mogelijk meer duidelijkheid aan hoe wat hem nog correct in Jesterwoude afspelen had. Mensen die wat opvallend zien hadden aan de dagen wordt dan ook vregen haar te melden bij de politie.